Verbinding met de wijk. Onder die noemer bezochten de wijkagenten van Venray-Gennep maandag de 18 basisscholen van de gemeente Venray. Wij hebben voor dit jaar een voucher gekregen, alle wijkagenten in Venray. En daar hebben wij voor besloten dat wij alle basisscholen wat aan willen bieden. En dat gaan we in de vorm van fruit doen, met een klein promotieartikel van de politie. In het kader een verbinding met de wijk. En daar hebben wij hiervoor gekozen. En waarom fruit? In het kader van veilig en gezond. En vooral gezond in deze tijd. Ja, en 18 basisscholen, dat is een flinke klus. Hoe gaat die actie er precies uitzien? Nou, we hebben vanmorgen het fruit geleverd gekregen, vers van de pers. Dus die wordt verdeeld over alle scholen. En alle collega's die aanwezig zijn op het bureau, die gaan mee het fruit verdelen. Dus we hebben al 10 scholen gehad, geloof ik. Ja. Verbinding met de wijk, als wijkagent heel belangrijk verbinden met de wijk. Dat is zeker heel belangrijk. Dat is ook een beetje de wijkagent is de verbinding vooral naar de bewoners toe, maar ook naar het netwerk. Als wijkagent proberen we altijd aan de voorkant van de problemen te zitten. Dat lukt niet altijd. En op die manier kun je met andere netwerkpartners, maar ook met de bewoners aan dit soort projecten of dingen meedoen. Dat we aan de achterkant niet zoveel politiewerk hebben. Alleen heden ten dagen bij Politie Nederland gaat dat iets anders. Ja, je komt te weinig in de wijk en te veel in de auto? Of hoe moet ik het zien? Ja, kijk, in die auto zitten, daar is op zich niks mis mee, maar we moeten inderdaad in de wijken zijn, fysiek aanwezig. Het streven is dat we 80% in de wijk zijn, of in ieder geval voor de wijk beschikbaar zijn en ook ons ding kunnen doen. Ja, dat is nu eigenlijk bijna omgekeerd. We zijn bijna 80%, misschien iets te veel van het goede, maar zitten we in de surveillancedienst. Wat inhoudt dat we alle meldingen ook mee moeten rijden. In die tijd kunnen we natuurlijk ook wijkwerk doen, maar door de inzet die we doen in de surveillancedienst moet ook alles op papier zetten en dat gaat allemaal weer ten koste helaas van de wijk. Ja. Maar met zo'n actie als vandaag kun je toch weer zichtbaar zijn voor de kinderen en lijkt me ook leuk om te doen zo'n actie. Ja, natuurlijk, dat is hartstikke leuk met de kinderen. Kijk, en zeker de kinderen van de basisscholen, die vinden het altijd spannend en leuk als de politie komt. En nu komen ze met een stuk fruit in het kader van veilig en gezond. Dus ik denk dat ze dat wel leuk vinden en ze willen toch allemaal weten wat hebben we allemaal aan ons koppel hangen. Ze vinden het allemaal spannend. En iedereen wil nu nog op deze tijd politieagent worden. Dus we hebben de aankomende 5 jaar hebben we in Politie Nederland 15.000 collega's nodig. In de aankomende 5 jaar, je hoort het goed. Dus ik zou zeggen, laat ze maar komen.